Vandaag wandel ik door een van de kleinste vestingsteden van Nederland, Nieuwpoort. Met maar liefst 50 rijksmonumenten en vele gemeentelijke monumenten geeft de historische binnenstad nog altijd een indrukwekkend beeld van een oorspronkelijk 17e-eeuws vestingstadje. De vestingwallen en historische gebouwen vertellen het verhaal van een stad die eeuwenlang een belangrijke rol speelde in de verdediging van Holland. Nieuwpoort kreeg in 1283 stadsrechten. Door haar ligging op de grens van Holland en het Sticht Utrecht kreeg de stad regelmatig te maken met oorlogen en belegeringen. In 1402 werd Nieuwpoort belegerd door de troepen van Jan van Arkel. Tijdens de oorlogen tegen Lodewijk, de 14e in de 17e eeuw, werd de stad opgenomen in de oude Hollandse waterlinie. Hiervoor werden nieuwe vestingwerken aangelegd volgens het verbeterde oud-Nederlandse vestingstelsel, waarbij tientallen panden moesten verdwijnen. In 1697 werd het stadhuis gebouwd boven de inundatiesluis, een belangrijk onderdeel van de waterlinie. Nadat Franse troepen Nederland in 1795 veroverden, verloor de vesting haar militaire functie. Toch bleven de vestingwerken van betekenis, onder meer tijdens de watersnood van 1809 en de stormvloed van 1820. Na een periode van verval in de 20e eeuw werd Nieuwpoort tussen 1973 en 1998 zorgvuldig gerestaureerd. Vandaag de dag vormt de stad een bijzonder historisch monument van de Nederlandse vestinggeschiedenis.
Floating high above the ancient town, looking at the history shifting down, the old town hall stands proud and tall, watching over the fortress wall. Centuries frozen in the view, where the